Kom op. Het kan nog. Maar dan moet het nu gebeuren. And the 10th and the last finalist is Ja, we zitten in de laatste envelop. Jongen. Er wordt hier gebomd aan alle kanten, alle commentatorenhokjes. Ja, we zijn toch Iedereen is blij met ons. Man. Ja. Hè. We stonden ook hoog in de pols. Anouk is door het dolle. Van harte gefeliciteerd ook meteen maar. Is toch mooi? Te wapperen nog voor Zweden. Nog maar 2 mogen er door, Jan. IJsland verwacht ik. En dan toch echt wel Nederland, toch? Wait for it. En Estland dan? The Netherlands! Hè? Wat een zenuwentoestand dit. Hebben ze goddomme ons weer bewaard tot het laatste ongeveer. Dat je al bijna weer denkt, het oude trauma van al die niet gehaalde finales. our third finalist is the Netherlands. Ja! Het is gelukt. Geweldig. Hoor. Hè? Zo. Want wordt een spel. The Netherlands! Yes! Wow. Godzijdank. Net als Anouk, bijna op het laatst gekozen. Wat zullen ze blij zijn, Eugene. Betekent ook dat Nederland voor de vierde keer in 5 jaar de finale heeft gehaald. En nog 1 land maar nu.